Ben jij een bewuste, sensitieve moeder die verlangt naar meer energie, echte levensvreugde en een gezond gewicht? Wil je weer de vrouw zijn die stralend en vol zelfvertrouwen in de spiegel kijkt? Dit is het verhaal van Diepa, moeder en energiecoach. Geschreven voor jou. Zodat je stopt met overleven, stopt met diëten en eindelijk die rust voelt. Vanuit liefdevolle verbinding met je lichaam voel je je ware verlangen en maak je moeiteloos gezonde keuzes. Je voelt je lichter, vrijer, stralender. Word de slanke, energieke moedergodin die je van binnen al bent. Het sprookje Overgewicht is nu verkrijgbaar in de boekhandel.